Die ben je stomp in de moer tegen. Nee, want je kunt zien, je haalt je stapt erop op hout om samen te zijn. Ze klunen met de Redens aan. Met de temperaturen die het onder nul zitten, is het deze week topdrukte bij de 84-jarige Jan IJsma van Waad. De kans dat de Redens uit het vet kennen is onwijzig, dus is IJsma, liek als Eltsier, druk onder de bak. Oh, hier nog heel veel, ik moet 50 jaar. Maar ja, maar dat weer vroeger, dan weer het houtjes om samen te zijn. Ik bedoel, maar dat is niet meer zo. Houtjes liep ik niet meer. Je bent lekker een beetje licht in, hè? Ja, want die was een net kroonsliepje, denk ik. Nee, maar de maat hiervoor, daar heb je een gotje, neem een voorbeeld. En hier ook. En dan is het tijd voor het belangrijkste. Slypje, slypje en nog meer slypje. Ja, die past er precies op. En wat olie. Nou, hebben we dit je zelfs onleerd? Ja. Ja. Maar Herman Kempenaar, die komt weg. Die doet het ook altijd, hè. Maar Herman doet het in de kelder. Herman zit dat in de kelder. Nou, kijk, ik wil net in de kelder zitten. Je doet mooi in de bijkeuken. Hè? Je doet mooi in het hakje in de bijkeuken. Ja, ja. Vind je dat mooi werk? Ik vind het mooi werk. Ik heb niks doen, hè, deze. Ik heb niks doen. Maar dan ga ik hier dan kan ik ze rug zetten. Dit vind je wel echt prachtig om te doen, hoor. Dit vind ik prachtig werk. En na een precisieoperatie van een kwartier om 20 minuten kan de invette Redens weer onderboen worden. Mijn vriendje heb je nog. Ik ben wel aardig.